Tjeerd, het is een redelijke tijd geleden dat wij elkaar hebben gesproken. Hoe gaat ie? Ja, het gaat hartstikke best. Met verschillende nieuwe dingen bezig en Tjeerd komt eraan. Ja, vertel er eens wat over. Ja, vorige week de studio in geweest. Nieuwe single komt naar de vakantie. En het nieuwe album komt eind oktober. Ik heb ooit een plaatje gemaakt met Birdie en Marten Sterk. Ik ben een Noorderling. Ik denk dat dat zo'n beetje de bekendste is samen met Joanna. Als een donderslag, goed voor zijn moeder. En vaak is het zo, als ze de liedjes horen, dan kennen ze het wel. Alleen de naam Tjeerd is nog niet erg bekend. Nee, en daar komt dit jaar dus verandering in. Absoluut. Ja. Ik heb gehoord dat mijn nieuwe clip al draait op TV Oranje, dus daar ben ik heel blij mee. En dat terwijl de single nog uit moet komen. Nou, dat is een nummer van het nieuwe album al eigenlijk. Die komt niet eens op single. Ja, ik had ook een bekende vader, ja, zijn naam was Romy. Bekend van radio en telefoon, zeg ik altijd. Is dat nou een grote inspiratie voor jou geweest? Nou nee, het zit gewoon in de genen, zeg maar. Mijn broertje zingt, ik heb nog een neef die zingt en mijn vader die zong. En wat is nou je ambitie dan? Lekker doorgaan zoals ik nu bezig ben en als het elke dag zo gezellig is als vandaag, dan ben ik een tevreden man.